We zijn op zoek naar het oudste woonhuis van Dordrecht. We kennen het Zeepaard, 1495. En onlangs hebben we gezien dat Voorstraat 144 net wat ouder was, 1492. En nu zijn we bij een pand dat nog ouder is. We zijn hier bij Voorstraat 237. Dat pand. De voorgevel is uit 1616. Maar binnen is het pand veel ouder. We gaan even binnenkijken, want ze zijn aan het verbouwen. Deze balk zit hier al 534 jaar. In 1486 is hier een volledig houten huis gebouwd. En deze balk is daar nog een mooi tastbaar bewijs van. Kijk, hier heb ik het hout geboord en dit kwam uit 1486. En het leuke is, het kwam uit Nederland. Dordrecht was natuurlijk een stapelmarkt voor hout. We hadden hout uit heel Noordwest-Europa. En dit huis is opgebouwd uit Nederlands hout. Heb jij nou ook van die oude houten balken in je huis? En denk je, misschien is mijn huis wel veel ouder dan ik dacht? Laat het ons weten. Ik kom graag bij je langs.